Eveline Ier is de zaak ik al behandeld door het Hof. Er kwam een tussenarrest, want de rietsheren vonden dat er toch bezocht worden moest onderzoek te dwan naar de persoon Sietske H. Daar had ze al mee werken. Er lijkt nou een rapport van 4 zaakkundigen. Als je vindt dat er een verwijt kan worden gemaakt, dan moet je ook gaan kijken welke straf ga ik wellicht opleggen. En dan wil je ook informatie hebben omtrent de persoon van de verdachte. Dus voor verschillende beslissingen die het Hof in deze zaak moet nemen, is het heel erg prettig wanneer het, en niet alleen prettig, maar echt ook noodzakelijk, dat de rechters meer zicht hebben op de persoon van de verdachte. De zaak wordt net volslijn oneidien. Wolk in de jeddere eerst van 12 uur voor het Hof wijzigen worden. Advocaat-generaal zal kennis hebben genomen van de inhoud van het rapport. Die zal morgen dat ook verder bespreken. En dan is het niet uitgesloten, maar meer kan ik daar niet over zeggen, dat de advocaat-generaal of bij haar eerder ingenomen standpunt blijft, of zegt dat zij vindt dat er iets anders zou moeten gebeuren.